Ollie, neem mee. Ollie, neem mee. Ollie, neem mee. Ollie, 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 neem mee. Ollie is een fruitzak. Ollie is een Dikzak. Wat? Tom, die moet een rondje geven. Wow, oh. Tom, doe niet zo fucking gierig. Geef ons ook. I want some M&M's. Kom eens hier. Stop eens met spel. Kom hier. Jee! Yeah. Hé, ik zie er een. Nee, laat maar dan. Kom, zeg maar. Zeg maar. Het was een boerlaat. Oh, doe dan. Ja, dat heb ik net eens gedaan, maar je was te laat. Wil jij eentje? Ja, mag niet. Ja. Nou, we hebben een interview met Shuba, rasdienst. Ja. Ja. Zeg eens je foto's te woord. Jij bent zo goed. Ik heb er meerdere, dus Oké, vertel. Yo, tot de bayo. Oh. Oh, yo! Tommy, kom. Kill. Wat doe jij, Kill? Wat doe jij? Je zit met die kant. Even kopzat. Beef! Die boy is helemaal niet zo knap of zo. Doe wel. Doe geld. Oh, kale kanker. Nee, maar je moet zeg maar...